hem teruggong in haar kamer? Ja, wist. Maar ik kan mij net herinneren dat er een tweede door in haar kamer wie. Mogelijk is het wel verstopte teruggong. Maar dan moet we dus in haar kamer te komen om uit te vinden wat er achter haar kamer zit. Ja, maar haar kamer kan alleen nog maar iepen met het paske. Hoe komen we onder paske? Ja, dat is onmogelijk. Wij komen nooit die kamer in. Lid steen in die fabriek. Heid, had hij misschien een idee? Nee, ik weet echt net hoe we on haar paske komen kennen. Sorry. Wacht, ik herinner me haar. Oh? Doet ik een paar alleen in een parfumwinkel werken, wie is mijn collega. En toen wou ze alles weten uit meidje van parfums. Ja, ik herinner me haar. Dat is mooi. Oh, Ze begon elke morgen haar daar mij een aanhel koffie bij de koffiezaak op het Grotteplein. Mogelijk komt ze daar nog altijd. Hey Hoyt, Ja? zullen we daar morgen niet zijn? Goed idee. En ik? Ik kan nog een hele goede vermomming lezen. Ben benieuwd. Ja. Succes. André, touw vast vast te volle op met dit verklaaipak. Ja, maar ze zullen mij net herkennen. Ze gaan mij zoen in haar fabriek en bij uw machine. Nou, ik vind het net zo toch. Zo eruit als een gek. Ja, maar een gek is net verdacht. Maar hier is net een gewoon masker op zitten. Deze? Ik ben de directrice. Daar ga jij niet over. Je kan wel hoog of laag springen. Ze draagt een paske. Ik kom meteen naar de fabriek. Dit kan zo niet. Dank u. En nou? Erachteraan. Hè? Ja. Is dit je voor veilig, je saboeten? Maar zolang de directrice Poetin is, kies ze heus net de stand komt van. Oh ja. Hoe komt het nou aan haar paske? Ja. Ik ga mijn banaan nog wel. Nou, Oh. Oh, ik ga een idee. Maar dan ben ik voor die onderbroek nodig. hè? Jo bent er belangen in een gevaarlijke hoerbevalling. Ik zoem maar waar wat ik zeg. Ons gebeuren er heel enge dingen. Ik ben jou doorvallen. Jo met jouw paske. Ja, maar dat is gewoon een banaan. Huh? Auw. Oh. Zo, Hey. hier. Oh, hier. Hey. Ren André, ik heb hem. Oké. Zo. En doorslag het dus om haar paske te pakken. Oké. Dat is wel heel leuk, Ensa. Maar hoe komen we dan in het fabriek? Ja. Wacht! Huh? Ik heb een idee! We gaan net naar de haat, die komt terug, maar we gaan aan de orenkant van het gebouw. Hij is weer met zijn eigen partner. Precies. Maar dan moeten wij alleen uitwaan. Oké? Ja, Oké. Oké. Hoi, nee, niks te zien hier. Als maar een lekker bak. Zullen we beginnen? ja. Lekker. Dat is toch de portemonnee? Hebben we een koek, wie? Of best wel aan de slanke lijn? Nou, hé. Wat is dit nou? Huh. Hé, wat hebben we hier? Oh. Ik ga niet! Yes, yo. Ja, geef hem kinderen. Ja, oké. Ja. Oké. Kom. Ja.
Links. Aan het eind van de gang, links. Oh. Is dat wel veilig? Ja, het is veilig. Ja, Roy denkt dat het veilig is. Oké. Hè? Oh, Annie, kom eens. Sarah, welke is de politie wil bel je? Ben, bel je. Vies dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.